Hallo. Ik ga nu mijn rug proberen te krijgen. Houd het kwijt. Ja, weg. Oké, kom maar dichterbij. Maar doe maar deze kant en dan dichterbij als je wil. Mag er met op mijn rug zitten. Wil je dat? Wil je op mijn rug zitten? Oké. Helemaal op mijn rug, dichterbij. Ja. Nou, probeer dat. Ik ga niet niks zeggen. Nee, heel zachtjes. Nee, daarvoor moest ik dichterbij. Nee, deze kant. Oeh. Oeh, zeg. De andere kant nog even van. Die doet het nog een keer. De andere kant nog één keer. Dan. En nog een keertje deze kant. Oeh. Oeh. Oeh, precies. Ik ben benieuwd wat je. Oké.